Het wordt een cruciaal jaar voor de Nederlandse economie. En het wordt ook het jaar waarin in Rotterdam een nieuwe wethouder voor economie het voor het zeggen heeft. Welke opdracht geven ondernemers haar mee? Ik ben langs gegaan bij ondernemers in 3 verschillende sectoren. Te beginnen bij de horeca. We willen heel graag zonnepanelen op het dak. Dat kan niet door welstand. De procedures zijn wat trager, dus we willen heel graag dat we dat gewoon... dat de wethouder dat oppikt en dat we daar een soort versoepeling in krijgen, zodat je gewoon beter naar voren kan kijken. Dus hoe richten we dadelijk de buitenruimte in? Dus qua vuilnis, qua bereikbaarheid, qua terrassen, qua veiligheid. Dat is heel erg belangrijk. Blue City houdt zich bezig met duurzaamheid. En juist Rotterdam moet de komende jaren volop inzetten op duurzaamheid, vinden zij. Ik hoop dat we de coronacrisis ook als een kans zien om te zorgen dat het MKB niet alleen... de crisis uitkomt, maar ook dat we met z'n allen beslissen hoe het eigenlijk de crisis uitkomt. En dat dat echt een kans is om in bepaalde dingen te verduurzamen. Een voorbeeld is eigenlijk goed kijken naar de producten die je hebt. Dus anders kijken naar de verpakkingen, met name single-use plastics bijvoorbeeld. Dat we daar een ander beleid op gaan voeren. Dat we gaan kijken naar bijvoorbeeld je aanbod van kleding. Dat je goed kijkt naar wat je inkoopt, maar ook dat we gaan kijken naar hoe we het recyclen. Dat bijvoorbeeld horecazaken naar een menukaart gaan kijken en zeggen, joh, kunnen we naar 20% vleesaanbod op onze menukaart? Dat is best wel een radicaal voorstel, maar dat is wel iets wat we met z'n allen moeten doen. Willen we de echte crisis, de klimaatcrisis, ook aanpakken. Ook de evenementenbranche in Rotterdam wil graag in gesprek met de nieuwe wethouder om te kijken naar wat er in de toekomst mogelijk is. Het zal waarschijnlijk zo zijn dat de evenementenscene best wel overhoop ligt als dit allemaal voorbij is. En dat geeft natuurlijk ook ruimte en kansen. En ik denk dat het heel belangrijk is dat we gaan stimuleren dat jongeren evenementen gaan organiseren en hun talent gaan gebruiken om in dat gat te springen. En ik denk dat we... die jongeren kunnen stimuleren door ze bijvoorbeeld te koppelen aan bestaande organisatoren of ze te begeleiden bij het vergunnings- of het subsidieproces. Of door bijvoorbeeld ruimtes beschikbaar te maken die leegstaan. Veel werk aan de winkel dus in een tijd die zich moeilijk laat voorspellen. En dat betekent dat het een drukke tijd gaat worden voor de nieuwe wethouder.